Goedemorgen. Ik moet wel even... Dit is zo nep, jongen. Oké. Nee, ja. Het is vandaag trouwens donderdag. Ik moet echt even recht voor jou gaan staan. Oké, en Esme is mijn neus aan het contouren. Zie je dit? Een beetje. Ja. Ja, dus Naya, doe eens open. Die is echt zo mooi. Wauw. Ja, even serieus. Deze highlight is echt mooi voor vakantie, want hij is echt zo gold. Klopt. Maar heb jij een kwastje daarvoor? Ik heb een kwast. Kijk! Je bent aan het oppakken. Mijn paak gaat stuk. Oké, ik was net een beetje aan het klaarmaken. Ik heb even zien wat ik gisteren allemaal heb gedaan. Dus dat is wel. Kijk, ik ben gisteren namelijk naar de Sephora geweest. Ik heb echt heel leuke dingetjes gescoord. En ik heb nu al wat op van Sephora. Ik heb namelijk een liquid lipstick gekocht van Kat Von D. En deze is echt super mooi. De kleur heet Ophelia. En ik heb hem nou op. Ik ben er echt blij mee. Het is echt de perfecte kleur voor mij. Ik heb daarnaast zo'n mini parfum voor in je handtas van Narciso Rodriguez. Ik weet niet of ik het goed uitspreek. Maar ik vind deze geur dus echt super lekker. Dus nu heb ik hem ook in een mini. Deze kost maar 14 euro. Dus daar ben ik ook echt heel erg blij mee. Ik heb daarnaast vier oogmaskers gekocht. Want die werken bij mij echt super goed. Als je deze op hebt en daarna concealer op doet, dan is het echt gewoon veel mooier. Dus hier ben ik ook heel erg blij mee. Die wil ik al heel lang halen. Maar ik ben heel lang niet meer Sephora geweest. Ik heb daarnaast een lip liner gehad van Sephora en die heet Deep Bash. Die heb ik nou ook op in combinatie met die van Kat Von D. Ik heb, het is echt super grappig en hier ben ik heel blij mee. Daar ben ik en Esme samen gehaald. Dit is een mini setting powder. Hoe cute is dit? Het is dus een mini setting powder van Kat Von D. Ik heb het nog nooit ergens gezien. Maar hoe handig is dat voor in je handtas? Kijk, hij is zo klein. Kijk, een mini setting powder. Ik ben hier echt blij mee. En als laatst, en hier ben ik echt heel, ik zeg heel dat ik heel blij ben, maar dit wou ik al super lang. En dit is een lipgloss van Fenty Beauty. En ik ben hier echt zo blij mee. Kijk, hij ziet er zo uit. En ze heeft hem eigenlijk alleen in één kleur. Want het schijnt deze lipgloss als bij alle huidskleuren mooi staat. Ik heb hem er nog niet uitgeprobeerd, maar hij ziet er echt mooi uit. Ja, dus die heb ik ook vandaag gescoord. Wat heb ik meer gehaald? Ik heb trouwens dit blouseje gehaald van de H&M voor 6 euro. Gewoon voor hier in huis. En nog een blouseje. Ook zo'n wijde. Is gewoon super fijn voor dit weer. Ik heb heel veel lingerie gehaald bij dit merk. Oyshow. Daar hebben ze heel goedkope lingerie. En heel goed ook. En ik ben daarnaast bij de Bershka geweest. Ik heb bij de Bershka deze oorbellen gehaald. En die ga ik zo in doen. Ik vond ze zo mooi. Ik heb ook nog deze blazer gehaald. En die stond ook echt heel erg mooi. En ik heb een crop sweater gehaald. Heet dat zo? Een crop sweater? Ik vond deze heel stoer. Daar heb ik een heel leuke outfitje voor. Dus dat is wat ik allemaal heb geshopt. Ik ga nu even verder klaarmaken heel snel. Ik moet mijn haren nog doen. Ik wil nog even douchen ook nog. En dan gaan we verder. Ik heb me net klaargemaakt. Eindelijk. Maar is het echt goed onverwachts. Ik heb een topje aan van Pretty Little Thing. En een rok van Alice Sisters. En wij gaan nu naar het outlet. Ik heb trouwens mijn nieuwe liquid lipstick op met mijn nieuwe lip liner. Ik ben echt blij mee. Nou, ik ben dus eindelijk klaar. We gaan bijna vertrekken. En iemand is boos op mij. Waarom ben je boos op mij?
Omdat meer letterlijk. Nee, nu moet je niet lief gaan praten. Doe ik lief, doe ik lief. Ja, ja, gewoon zo praten. Hoe jij net. Ze laat me een uur wachten. Ik heb uur op haar gewacht. Ik heb uur met mijn make-up alles klaar in de zon gezeten. Zij zegt, ik ga me klaarmaken, want ik ben altijd heel lang bezig. Dus vervolgens gaat zij nog 3 kwartier op de bank zitten. Nee. Ze gaat nog 3 kwartier op de bank zitten. Ja. Ik denk, moet ik nu gaan zeggen, ga je je nog klaarmaken? Gewoon als getrouwd stel. Ik denk, weet je, ik ga wel gewoon rustig beginnen. Ze is ergens aan de bank gewoon. Zij gaat gewoon even heel langzaam dingen doen. Ik ben klaar. Zij gaat nog helemaal chilling. Ik zit 3 kwartier buiten. Ik zal nog douchen. Zal ik nog anders mijn bikini aandoen? Of ga je opschieten? Zegt ze, nee, doe maar je bikini aan. Ja, ik denk, wat moet ik zeggen? Ja, doe maar je bikini aan. Ik dacht ook, dat is wel leuk. Ik ga het nooit meer doen. Jij moet gewoon even helemaal normaal gaan doen. De waarheid is dat ik tegen haar zei van, laat mij eerst mezelf klaarmaken, want ik doe er langer over dan jij. Maar je ging niks doen. Je ging gewoon chilling. Je deed niks. Na 3 kwartier zat ze nog steeds op de bank. Nu is Esme een beetje boos op mij. En nu gaan wij naar gezellig. We gaan nu heel gezellig. Gezellig? Naar Arabisch badhuis. Dat zijn we gisteren niet geweest. Maar ga je dan wel lief tegen mij doen? Of ga jij, jij moet heel lief tegen mij gaan doen. Ik ben gewoon lief. Ik ben alleen maar te laat. Ik doe er lang over om me klaar te maken. Weet je, het is bijna 1 uur. Ja, nou en? Het is toch 1:15? Ja. Het is heel goed op tijd, vind ik. Nou, ik hoop gewoon dat je wel even lief tegen mij doet. Wij zijn inmiddels aangekomen bij het outlet. We waren eerst eigenlijk naar Girona gereden om naar de... Sorry. Zij is echt gewoon een stoorzender in mijn vlogs gewoon, hè. Ongelooflijk. Wij waren eerst eens naar Girona gereden om naar die Arabische badplaats te gaan. Maar daar was echt geen parkeerplek. We hebben echt iets van 10 rondjes gereden uiteindelijk. En we hebben niks gevonden. Dus toen dachten we, weet je, laat maar. Wij gaan lekker naar een outlet en wij gaan lekker shoppen. Daarom. En misschien kunnen we terugweg nog daar langs als we nog gaan eten in Girona of zo vanavond. Ja, dat gaan we misschien wel doen. Ik heb trouwens nu al een beetje trek. Ga straks lunchen. We gaan niet lunchen. Nu kunnen we eerst ook wel lunchen. Dus dat. En dan zie ik jullie zo weer. Kijk, zo ziet het eruit. Het lijkt een beetje eigenlijk op Roermond Outlet. Ik ben benieuwd of we hier gaan slagen vandaag. Ik weet wel dat Esmee gaat huilen als ze niet gaat slagen. Ik ga janken. Wij zijn momenteel bij Burberry. We hebben al heel veel leuke dingen gezien. Maar alleen Esmee heeft nog wat gehaald. Ze heeft een Versace ring gehaald. En die was echt, echt heel leuk. En ze is nou jas aan het passen en ik ben moe. Dus ik ben hier lekker aan het wachten. Woe! Thank you. Ik heb een Caesar salad besteld. We zijn nu trouwens bij een terrasje. En ik heb ook nog cola. Hoe heet jouw eten, S? Fidua. Ah. En die is echt heel kijk, hoe cute jij doet het weer. Gaat ze weer mij filmen, hè? En lekker brood. Ik ben inmiddels echt kapot. En ik ben gewoon weer aan het wachten op... We zijn nu bij de Gucci store. Zij is een sjaaltje aan het uitkiezen. Ze is echt geslaagd vandaag. Ze heeft een Burberry jas. Ze gaat nu een Gucci sjaal halen. En ze heeft een Versace ring. Dat gaat goed. En ik zit hier zo random te wachten. We hebben echt nieuwe schoenen gevonden, man. Hoe duur denk je dat dit is? 500. Nee, het is wel... Nou, dat is goed. Dat moeten we ze nemen. Het is echt een topper. Hoeveel kost dit? 3,95. Zo. Zullen we... Jij deze, ik deze? Waarom? Ik was zwart. Oké, ja, ik ben wel een beetje bold. Ja, en dan met goud. Ja, man. Dat is echt wel het goud. Viraal, man, dit. En dan gaan we weer 3 keer raden wie aan het passen is. Goed, hè? Ik ben wel echt geslaagd, hè, vriendin. Ik heb er maar 2 dingen gekocht. Valt best mee. Okay. 3 dingen. Wat dan? Oh, je hebt een Gucci Tony gehaald, hè? Ik heb die... Eigenlijk, zou de Gucci show halen? Ik weet niet, als je het leuk vindt. Want jij... We zijn dus inmiddels nu weg bij... Het outlet. En we gaan nu weer onderweg naar Girona. Want we gaan daar uit eten. We hebben daar afgesproken met de rest. En het is nu ongeveer 7 uur. En we gaan 8 uur. Ze hebben om 8 uur gereserveerd om uit eten te gaan. Dus we zijn nu onderweg daar naartoe. En het is nu inmiddels begonnen met regenen buiten. We wouden nog een paar mooie foto's maken buiten. Maar dat gaat nu denk ik niet meer lukken. Oh, dit is ook echt super leuk. Het ziet eruit. Kijk, het is wel echt cutie. Behalve ja. Het regent. Dat is wel jammer. Ja. Het weer valt best wel tegen, moet ik zeggen. Maar wij hebben, heel eerlijk. Ja. Eigenlijk heeft het al 2 dagen in deze buurt geregend. En we hebben alleen maar zon gehad. Dus we hebben het echt warm gehad. Ja, alleen nu dus een beetje regen.
Maar dat maakt niet uit, want de dag is eigenlijk weer voorbij, hè? Ja, het is gewoon 7 uur. We zijn vandaag echt letterlijk, we zijn vandaag alleen letterlijk naar een outlet gegaan. Dat was onze dag. Ja, maar ik heb vanochtend nog in de zon gelegen. Ja, jij wel, ik niet. Nee. Morgen wil ik wel echt zo'n Spaanse dag, zeg maar. Ja, je bent nu helemaal in die Spaanse vibes, ja. Heb jij een planning voor ons? Spaanse planning wil ik. Oké. Okay. Ja? En ik wil wel zeg maar echt uit eten, like, 3 gangen menu Spaans gewoon. Wij gingen net Nessim appen. We hebben heel mooie foto's naar hem gestuurd. Ja. We hebben deze foto gestuurd. Gaat die scherp focus. Hebben? We hebben deze foto gestuurd naar Nessim. Zo. Hij zei, hahaha, homo's. Echt raar. Maar hij neemt ons totaal niet serieus. En we hebben deze foto gestuurd naar de moeder van Esme. De moeder van Esme zei tegen ons, heb een jas gekocht. En wij zeggen tegen haar, lekkere goings. Met deze foto. Zij denkt echt, zij sporen niet gewoon. En daarna heeft ze mij eigenlijk gewoon geregeerd. Ja, ze denkt ook, laat maar zitten. Ze denkt, laat maar zitten, deze malote. Hey. Dit is de Bravas. Bravas. Mm. Oh, lekker. Het is heel lelijk leeg, maar we hebben lekker gegeten. Inmiddels zijn wij in nog een Esmee. En ja, we hebben nog een Esmee erbij. Ze staan niet zo goed nu. Nee. Maar we hebben wel lekker gegeten. We hebben heel lekker gegeten. Wij zijn inmiddels thuis. Zo, wat een licht. Het is me helemaal op achtergrond. Hij is in mijn kamer. En ik ga tenminste zo even douchen. Even wat simpels aandoen. Ik ga dat ook zeker doen. Weet je waar ik wel echt zin in heb? Koffie. Ja. Ik dacht, ik ga even de vlog afsluiten, want we gaan dus niks meer doen. We gaan gewoon chillen met de hele Heisa hier. En dan zie ik jullie morgen weer. Doei!